8 plus 8 is 16. 10 plus 5 is 15. 8 plus 5 is 13. 7 plus 7 is 14. 1 plus 1 is... 2. Heel goed. Dag jongens en meisjes, leuk dat jullie weer kijken. Vandaag ben ik hier weer met... Roos. En wat hebben wij? We hebben van Jumbo de TamTam optelkaarten. En dat zijn kaarten waar je mee kan rekenen. Dit is voor kinderen, staat hierop. Eens even kijken. Vanaf 6 jaar. En je kan het alleen doen. Of met maximaal 6 vriendjes. Of met je papa en mama. Nou, laten we eens even open gaan maken om te kijken hoe je dit kan spelen. Even kijken. Ja, en Roos, jij bent natuurlijk pas 4 jaar. Dus ik weet niet of dit misschien te moeilijk voor jou is. Maar we gaan het gewoon even proberen, oké? We gaan gewoon eens even kijken. Nee, dat ziet er leuk uit. Een handig pakje. Zo. Zit er nog vast. Zit er nog vast. Die gaan we even losmaken. Even kijken hoe je dit spelletje moet spelen. Wat staat er allemaal op? Kijken. Ja, dit zijn de kaarten. Oké, en wat nou zo leuk is, je kan allemaal verschillende soorten spelletjes spelen met deze kaarten. Je kan het bijvoorbeeld met z'n allen doen. De klikklak, de flipflap en stapeldol. Nou, dat zijn allemaal verschillende soorten varianten. Nou, lijkt je dat nou leuk? Dan moet je thuis maar eens even lezen hoe dat nou precies allemaal werkt. Wat wij gaan doen is, wij gaan een som- en uitkomstkaart naast elkaar leggen. En dan gaan wij kijken of we de juiste match kunnen vinden. Bijvoorbeeld, nou, je ziet hier allerlei sommetjes. Nou, en een van deze sommen moet sowieso hier het antwoord van bijstaan. Dus we gaan eens even kijken. Nou, en ik zie eigenlijk al meteen de eerste. 5 plus 2 is 7. Nou, 5 plus 5 is 10. 9 plus 9 is 18, staat er niet bij. 1 staat er niet bij. En 8 plus 5 is 13, staat er ook niet bij. Dus inderdaad, dit is een match. 5 plus 2 is 7. 3 plus 3 is 6. 2 plus 1 is 3. 5 plus 3 is 8. 5 plus 2 is 7. En 1 is 2. Dus hier heb je ook weer een match. Zo zie je dus dat op elke kaart staat dus een som waar ook het antwoord van bij hoort. Zullen we samen eens eentje doen, Roos? Dan ga ik zeggen hoeveel het is en dan moet jij kijken. Ik weet niet, kan je dit eigenlijk allemaal al lezen wat hier staat? Gaan we samen proberen het antwoord te vinden, oké? Dus 2 plus 2 is 4. Maar er staat geen 4 bij, hè? 10 plus 5 is 15. Zie jij 15 staan? Weet je hoe dat eruit ziet, 15? Dit is de 15. Dus we hebben een match. 10 plus 5 is 15. 6 plus 6 is 12. 5 plus 4 is 9. En 5 plus 2 is 7. En die staan er niet tussen. Dus dat is de match. Mag ik het? Deze. Ja. Die mag je dan hier. Ja, ga jij hem er neerleggen. Dat is goed. Ga jij die pakken. Oké, gaan we kijken of we één kunnen vinden. 3 plus 2 is 5. 10 plus 7 is 17. 5 plus 2 is 7. 21 plus 0 is 21. En 7 plus 7 is 14. Weet je hoe 14 eruit ziet? Deze. Dus 7 plus 2, 7. Dus 7 plus 7 is 14. Nou, zullen we nog eentje doen? Pak jij die kaart? Oké, volgende. Oké, gaan we er nog een paar doen? 10 plus 10 is 20. 6 plus 5 is 11. 8 plus 8 is 16. Yes, we hebben weer een match. 8 plus 8 is 16. Dit is 19. En 7, die staat er niet bij. Oké, volgende. 3 plus 2 is 5. Nee, 5 plus 5 is 10. 10 plus 9 is 19. 1 plus 1 is, yes, 2. En 6 plus 6 is 12. Dit is de match. 1 plus 1 is 2. 10 plus 5 is 15. 10 plus 7 is 17. 2 plus 1 is 3. Yes, 2 plus 1 is 3. We hebben weer een match. 10, 20. Volgende. 5 plus 4 is 9. 7 plus 7 is 14. 3 plus 3 is 6. 3 plus 3 is 6. Oké, en dus 10 en 11. Die staat er niet bij. En die hebben al meteen een match. 5 plus 3 is 8. 21, 4, 16, 10. 5 plus 3 is 8. De match. 8 plus 8 is 16. 10 plus 5 is 15. 8 plus 5 is 13. 7 plus 7 is 14. 1 plus 1 is... 2. Heel goed. Ja, heel goed. Nou, zullen we er nog 2 doen? Ja. 8 plus 5 is 13. 1 plus 20 is 21. 2, weet jij, deze weet je denk ik wel. 2 plus 1 is... 3. Goed zo. En dat is de match. Nou, zullen we nog eentje doen? 3. Oh, deze weet je misschien ook wel, Roos. Let op. Deze weet je misschien ook wel. 3 plus 3 is... 6. Goed zo. High five. Hey, gaan we nog eentje doen. 5 plus 4 is 9. 10 plus 7 is 17.
5, deze weet je misschien ook wel. 5 plus 3 is... 8. Goed zo. Hé, dat gaat lekker. Nog eentje doen. 9 plus 9 is 18. Let op, deze weet je ook. 1 plus 1 is... 2. Goed zo. 7 plus 7 is 14. 2 plus 2 is 4. 9 plus 9 is 18. 2 plus 1 is... 3. Goed zo. 8 plus 8 is 16. 3 plus 3. 3 plus 3 is... 6. Goed zo. Nou jongens en meisjes, dit was het alweer. We hebben nog een paar kaarten over. Maar die doen we een andere keer. Nou, we hopen dat jullie dit spel leuk vonden. Ja, sommigen van jullie kunnen natuurlijk al goed rekenen. Maar voor de kinderen die nu kijken die nog niet goed kunnen rekenen... is het natuurlijk een leuk spel om zo met kaartjes... samen met je papa of mama of met vriendjes of vriendinnetjes... te leren rekenen. Nou, dankjewel voor het kijken. Doe een duimpje omhoog als je de video leuk vindt. En tot de volgende keer. Doei! Doei.